je nu al jaren, al sinds wij kinderen waren. Ik was meteen van slag, toen ik jou voor het eerst al zag. Maar de tijd die was gekomen. Hey, je bent hartstikke kwap grutter dan, hè? Ja, wel haast, ja. Ja, ik ken er ook niks van nog, sorry. Dus, Hoe grutsk is Trines? Ah, het is geweldig, toch? Ja, wat zijn jonkie dood? 15 jaar. Ja. Ongelooflijk. Ja. Ik ben haast 50 en ik ken het net. Hij lijkt mij helemaal net jongen. Ik gewoon je goed jongen. Maar wanneer kreeg je bij hem trof van, daar zit wel wat in? Nou, eigenlijk al heel jong, hij zong altijd. Ja. Maar hij moest eigenlijk nooit. Nee. Dus ja, op de laatste keer hier een feestje. Zeg, nou, Klaas, lekker het even jongen. Ja. Hoi, wat centen op de tafel en hey, dit wordt hem. Ja. Maar nee, hij woont net. Nee. Nou, een paar weken later weer bingo. Ja. Dan giet het vol. Ja. Wat toch is het? Ik doe het gewoon eens een keer. ja, ik dacht, ik moet er maar eens mee beginnen en hoop je dat ik krijg zo wel eens heid, hè? Ja. Nou, dat is een prachtige stem, man. Nou, dankjewel. Ja. Hey, jongens dan, wat is het verhaal daarvan? Want het is een prachtig verhaal, hè? Ja, het is een beetje in orde van uw spaken, hè? En nou ja, Pakerommie. Paken Rommie en uw heid en uw oom het zeert, die komt er echt niet voor. Ja. Dus ja, zo weet het. Beetje. Als je dan nog bemoeit met zo'n tekst of met de muziek, of is dit gewoon de eerste, ik show wel wat er van komt? Dit weer eigenlijk de eerste, ik zie wel wat er van komt. Ja. En Marcel, die hier toevallig een heel goed Marcel idee. Smit, hè? Marcel Smit, die hier een heel goed idee hierover, dus dat mag voor doen. Mijn wieg die stond diep in de Friese wouden, waar ik al vroeg met de radio mee zong. De traan die ik zag in mijn vaders ogen, begreep ik niet, daarvoor was ik nog te jong. Later vroeg hij, ga jij een stuk mee rijden? Dan laat ik zien waarom jij mij zo diep raakt. Daar bij het graf van de stem van de wouden. Ja, ik klein, het zit er heel gauw in. Dus. Ja, is gauw textueel, ik wil in de holen. Ja, dat kwam wel goed. Ja. En 200.000 views al op Spotify, man. Ja, bliksem, het best. Ja. Krijg je protte reacties? Ja. Oeral, ik bij dat ik ben er hartstikke wie is mij. Ja. Maar goed, ja, hij begint te jong. En dan maakt hij maar heid mee dus. Ja, wist. Ja. Nou, mooi, het herkend, toch? Ja, wat hoe is mijn ding carrière? Ja, razendroken. Dus, Wees hartstikke een weekend thuis, dacht ik. nee, ik ben nooit meer tussen. Nee, maar hier meldt ik al net meer. Dus ja. Geen maatje met je bijna paarden. Een pruttenbol. This world has lost its glory. Let's start a brand new story.